Feest bij de doellezen in Boetenpost. Met 6,8 miljoen streams binnen ze de meest populaire artiest in Friesland van 2023. En dat kunnen Ronald en Siebren kwalijk leuwen. Het is eigenlijk een beetje onwerkelijk dat het kind is, hoor. Wie ben het ooit begonnen zo van, nou oké, we maken leuke versjes, weet je wel. En dat het nou groeit, weet je wel. Dat is wel echt fantastisch, weet je wel. Dat voor u is wel echt mijlpaal, tenminste. Ja, sowieso. Vind ik wel, ja. En toen dacht ik wel even zo van, wow, weet je wel. Van, alweer voor mij iets van een miljoen bier of zo. Toen dacht ik van, ja, nou, voor het weer de grootste, voor mij dit direct. Dus dat is wel een beetje een kroon op die workstations van Aaron hier. De man vierde takomt hier het 15-jarig jubileum. En de laatste jaren worden ze de hele tijd populairder. Ik denk ook wel dat het komt omdat we wel een beetje de taal praten van de jeugd, zeg maar. Hè? Dus in onze versjes vertalen we eigenlijk wel een beetje realistisch hoe de jeugd eigenlijk met elkaar praat en dat soort dingen. Ik denk dat we dat heel bot in onze muziek naar ervaren. Dat het heel bot naar ervaren komt. Als mensen iets speciaals verwacht, ja, morgen. Er komt dus een nieuwe single uit en dat is totaal geen doel is. En dat is echt heel wat oors. Dus dat is misschien wel even leuk. Dat mensen kijken zorgen van, hey, dat keer ze ek of dat door ze ek. Tenminste, dat is dan uw idee er een beetje achter. Van, als we wat oors meidje, dan is dat meestal zo van, we litten even zien wat we nog meer kennen. Want ik zeg die doorsje in de doelen steekt.